Yeah, I think it's Dutch pizza or something like that. I'm not sure. I think I'm making a sort of pizza, a local pizza. The what? You are baking a fly. Ah, really? Tja, kom een Italiaan niet aan zijn pizza en een Limburger niet aan zijn vlaai. Voor bakker Art Gerards uit Horst een licht chaotische middag met 20 Italiaanse en 20 Limburgse jongeren over de vloer. Toch hoopt hij dat de scholieren wat opsteken. Nou, een stukje cultuur, onze cultuur. En ja, het is ook gezellig met z'n allen samen bakken. Bakken is natuurlijk iets wat mensen ook bij elkaar brengt. En samen een fly. Je kunt hem cadeau doen, je kunt hem samen nuttigen. En ja, dat willen we ook uitdragen in het buitenland. We have a... Wat is dat in het Engels, je weet dat? Wat ze nu precies aan het bakken zijn, de Italianen hebben nog niet echt een idee. Zeker niet als er een soort pizzasnijder aan te pas komt. I don't know. But it seems fun and not too difficult, so yeah. Our pizza is kind of different from your pizza. It's more of a pie, like a fruit pie, I think. Like something like a really sweet taste. De vulling geeft eindelijk wat meer duidelijkheid. Dit is cherries. En die andere twee is inderdaad. En dan kunnen de eerste Limburgse vlaaien de oven in. En mag er eindelijk geproefd worden. Deliciosa. I like that it's sweet, but it's not too sweet. I like it very much. I like the sweetness and the bitter, sour taste of the cherries. I like it very much. I really love it. Yeah, I like the sweetness and the little sugary things on top of it. It was good, really good. We've got some new fans of the fly. Yeah, absolutely.